Mensen met pikonolobi. Met pikonolobi, ushitok pemidora baka. Midora na sem baba. Die mi bekonda san botron president. Dat me firmi fallijk schuldig, jongen. Dat ik volk heb pina. Om mensen heb sa. Dat mi kom bakati reja. Isap om een kilometer in waka. Udoroja. Tapa bergi pemide. En luko want to mande drape. En a man shimi amai behandel direct. En mi ano visi mana ngade sana la família. Maar me sorry, dat pemidoro. Awam informatie. O snel a president. O 3 af. Dat mi kon informeren. Teu volg me. Dat we hierin na klep samsa. Maar me abe over actorium. Tak APG. Gracia Parksing. Schaam jij en je collega's niet, jullie allemaal, in de rechterlijke macht. Toen hebben jullie een eed afgelegd. En nu, je weet precies dat Santokhi afgezet moet worden en opgesloten moet worden. Met de Brunswijk ook kwestie Pan-American. En dat unedwem omdat nou een Hindustani. Omdat Parksing nou een Hindustani, Santokhi nou een Hindustani. Het gaat niet zo. We hebben wetten en regels. En daaraan moet iedereen zich houden. Me vind een shame, ik schaam me. Taksoan san epsa. Siningere dede na asset yo. Dresi no de. Next no de. Dat de moet tan fufuru. De mai tan fufuru. Bro, de APG ne do next. De verhoorde man. Laat ze niet oppakken en opsluiten. Bewijs, duidelijk bewijs de. Ze maar bestroten wel dit trauma. Trek nu maar op terecht. Dat zo men bewijs nu bij de. Vermoeden zo. Maar hierop bewijzen de en dan toch jong. Hoe is het man? A heet rechterlijke macht corrupt nog. Ja, dat me kan tegen. En van Mirman, volg me. We gaan het veel over hebben.